Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is journalist Tineke Klevering van Water Natuurlijk. Tegen populair binnen ze net, de wetterskipsverkiezingen. En daarom worden ze op dezelfde dag als de provinciale verkiezingen houden. Lieke goed, maar elke keer weer uitlijn worden wat de wetterskippen doggen en waarom er op ze stemd worden mat. En wat ziet het een vrouw van 24 in het bestuur van het wetterskip? Ja, die vrouw van 24 is hier, Tineke Klevering. Welkom in het Politbureau. Dank u wel. Of jou weer in het algemeen bestuur van het wetterskip Friesland. Ja, Wat ziet het hier van 21 eigenlijk in zo'n redelijk gries orgaan als het wetterskip? Ja, wat ik daar zocht, ja, ik vond het gewoon ontzettend interessant. Ik ben zelf ben op een boerderij en ik ben wel echt een natuurfamke. En nou, dan viel je die dossiers gewoon al heel goed. Het is heel concreet, het gaat echt door dingen die je vasthouden kunnen. En dat vond ik gewoon echt ontzettend interessant. Maar dan kun je ik in de gemeente zitten. Ja. Dat klopt. Je bent politiek geïnteresseerd, politiek ambitieus. Waarom dan toch het wetterskip? Nou ja, het is net per se mijn doel om politiek iets te doen. Ik vind gewoon, als je ergens oer zeuren willen, dan moet je er af en toe ik maar verantwoordelijkheid voor nemen. En dat is wat ik nou doe. Dus maar waarom het wetterskip? Omdat ik het gewoon dus heel concreet en heel leuk vind. Ik vind bijvoorbeeld sociaal domein, dat vind ik net zo interessant. Er is nooit yield, er kan nooit wat. En, nou ja. Het gaat door rollator, het gaat door hele simpele tastbare dingen. Ja, je gaat hele simpele tastbare dingen, maar de begrutting komt nooit eroon. En je kan qua creativiteit helemaal niks. Terwijl je die wetskipsbegrutting is hartstikke concreet. Als je denkt van de mat en eigen maal komen, dan ga je die meestal ombouwen. Je bedenkt wat je daarin belangrijk vindt. Maar je zit hier natuurlijk om de meesten die het met alle respect al een hele carrière achter de rug. Ja. Die in provinciale steden zitten, die ballen je nog wat uit. Ja. En dan zit dan Tineke Klevering van 24 bij. Die bollen je wat uit. Ja, we hadden het soms ook wel Is door dat het net ambitieus? politieke opvanghuis. Of zullen we dat verkeerd? Ja, maar het is dus wel een beeld wat heel sterk aan het wetterskip kleeft. En het is net heel dal bij tafel. Nee, dat is eigenlijk best wel terecht. Ja, de gemiddelde leeftijd is boven de 60. Ja, dat is zeker weer 60% van onze bestuurders is 60 jaar of ouder. Dus de vraag bloot dan toch, wat zie ik het hier van 21, nou 24 in zo'n wetterskip? Los van het feit dat je misschien concrete dingen aan kennen, want laten we eerlijk wezen, zo volle speelruimte heb ik dat de provincie bepaalt wat je in de moet. Ja, voor een heel groot pad is het inderdaad zo. Maar ik vind het gewoon een heel concreet iets en dat maakt het voor mij zo leuk. En ik vind dat er meer jonge mensen in zitten, Matt, eigenlijk. En misschien wordt het dan nog wel boeiender en nog wel interessanter om dat te doen. Die oproep doch je nou eigenlijk? Ja, die doch koffiehouden. Waarom is dat net zo dan? Nou ja, ik denk omdat net iedereen het heel interessant vindt. Het leeft inderdaad minder. Meesten die echt heel politiek ambitieus zijn, die gaan toch vaker hier naar de provinciale staten of naar de gemeente die daar. Maar ik zit er echt voor de inhoud. Dus daarom is het voor mij een hele logische keuze om het zat te doen. Omdat ik gewoon echt iets mijn wetter heb. Als je op een jiddy zitten en je mensen vragen wat je doet, ja. dan zou je het wetterskip Friesland algemeen bestuur. Ja, dan is het helemaal die in. Bier slaat die. Nee. Feesten iedere keer in de hoes. Feest is die in. Nee, het is echt. Mensen vinden het juist wel heel interessant. Want ik denk dat Friesland dat wat meer had dan de rest van Nederland. Iedereen had wel iets met wetter. Iedereen die viel er iets bij. De opkomst is hier het heugst voor de verkiezingen. Ik denk wel dat dat echt wel heel leuk is. En ik praat inderdaad graag en vaak over. En dit zijn dan wel vaak de vragen die ik krijg. Wat doe je dan als jongeren? En hoe werkt het dan? En je het zelden echt door de inhoud. Het gekke is, als je zorgt naar de taken van het wetterskip, hoe houden we droge voeten, hoe houden we scheenwetter en hoe krijgen we genoeg wetter? Zeker naar de simmer van vorig jaar. En zeker naar de uitlichtings van de diegraaf. Je wordt hij een baas. De diegraaf die zijn net van. Wij zijn de baas van de diegraaf. Wij controleren die man. Het algemeen bestuur is de hoogste baas. De diegraaf is dan de spreekbuis, ik noem maar even zeggen. Die het je het sign van nou misschien maar we nou al nadenken over een beruiningsverbod. Ik wil maar zeggen, een heel soort zaken dat het wetterskip maar dwaande houdt. Ben heel actueel, ben heel urgent. Super interessant. En toch interesseert het in met wetterskip. Nee, het gaat al heel lang goed, hè, eigenlijk. We hebben geen grote watersnoodramp horen. En nou, dingen die goed gaan, dat is natuurlijk vaak minder interessant. Ja, dat zie je nou wel. Maar je ouderen in Simber hebben zelf wel die enorme droogte. Ja, dat droogte gewoon. En hier we zelfs persconferenties bij het wetterskip. Beruiningsverbod, wol in Friesland, net in Greenzone en Drenthe. Daar wie de boeren wel lulk over. En er kon net zwom worden in verband met de waterkwaliteit. Toen mij die Elfstedentocht. Dus maar verhoort de functie van het wetterskip nou het klimaat ik verhoren? Ja, ik denk echt dat het wetterskip hier met dit dossier zich onsterfelijk maken eigenlijk. Eerst Fjouwerlien hier met heel volle oer van goh, wat is eigenlijk de toekomst van die wetterskip? Mat nogal besteenbloeien, maar de jij ik nou meestal echt een stuk minder oer. Ik vooral omdat meestal nou echt een idee had bij die functies van het wetterskip. Dat droogte, dat is echt ontzettend actueel en meestal ga ik liek terug dat het wetterskip rekt en die klimaatverhoring. Nou ja, dat is als wetskip is het eerste orgaan die dat echt rekt. Omdat die zeespiegel die stijgt, er komt zoute kwel bij. We matten meer opvanglocaties hebben voordat er wolpiekbuien komen. Dus. Ja. Jou zit er zelf in Water Natuurlijk Friesland. Ja, dat is eigenlijk oprichten door de natuurclubs onder woorden. Ja. GreenLinks en jouw eigen partij D66 die sympathiseren. Ja, voor de rest bent maar lagere lastenburger op de lagere lastenburger naar alle politieke partijen niet mooi door aan de verkiezingen van het wetterskip. Ja. Ik maar de verkiezings. Ja. Maar je net gewoon zeggen, maak je er een organisatie van, dan hebben we meer yield voor uitvierende zaken.
ja, toch nog die discussie wat het dus in een organisatie worden. Ik snap wel het meest heel kritisch binnen op die functie van het algemeen bestuur. Hè. Het is ontzettend politiek en dat de provinciale staten in je speel je, dan hebben we inderdaad geen toegevoegde waarde meer. Maar ik denk juist als standpunten en partijen die weten dat het WOSA is. Ik vind bijvoorbeeld onzin dat de ChristenUnie erin zit. Christelijke dijken, 50+ dijken voor 50-plussers. We willen alle jaar droegen vod. Nou, dat is echt een gemeenschappelijke deler. Die partij hoe we eigenlijk nooit het doen. Nou, om mee net. Nee. Want Jim hebben natuurlijk Water natuurlijk Friesland. Ja. Jim zitten voor de natuurorganisaties. Onder andere. Je hebt natuurlijk boeren. Daar zit het CDA dan ik vaak weer voor. Heel duidelijk. Dan moet je maalkoor regeren. Dat gebeurt al een 4 jaar. Ja, dan moet je dus en een partij die van boeren opkomt en een partij die van natuurorganisaties opkomt. Hoe kan je dan goed besturen? Want je bent allemaal mooi aan belangen. Ja, nou ja, al die klassieke bestuurswoorden die komen uit het wetenschap. Polderje, dat is echt zo'n wetenschapwet. En dat is echt wel dat een beetje dier naar de oude en fjouwer hier. We zijn net de absolute grootste worden, dat hij natuurlijk heel graag wilt. En dan kom je er altijd uit op coalitievormen. En het CDA wie daar de loeker in. En het CDA had ik zei van gewoon, nou ja, we willen Water natuurlijk erbij, want we willen een mooi middencoalitie hebben. Volle mensen zich in Fine kennen en vertegenwoordiging van Friesland. En toen mochten we er dus bij. En ChristenUnie hebben we er ik bij horen. En in de wetenschapswet zit het per se geborgen zetels in het coalitie. Ja, dat is het ingewikkelde verhaal. Hè? Je hebt 24 zitten in het algemeen bestuur. 18 daarvan kan je wel kiezen. Ja. Die oren die binnen eigenlijk bijvoorbeeld al door landbouw, natuur en bedrogen worden die innomen. Dat klopt. Ja, en dat noemen ze soms de geborgen zetels, soms de kwaliteitszetels. Is dat net helemaal uit de tijd, want het is natuurlijk net democratie. Boeren krijgen dus meer belangen, natuurorganisaties krijgen meer belangen. Ja, en als je dan sjuggen wie er dan op zitten, denk van op die boeren, daar zitten vooral CDA's op die boeren zitten. En dat je sjuggen naar de Kamer stemmen. Ja, inderdaad. En het CDA dat zit er ik al een keertje. En als je dan sjuggen naar de Kamer van Koophandel, zit ik weer CDA en VVD-bestuurders. En als je sjuggen naar de natuurorganisaties, zit ik al in meest die lid ben van een politieke partij. Dus eigenlijk hij die stem al ligt maar dubbel. En dat maakt het. Als ik jou zei, denk ik dus 1 lang pleidooi om het wetenschap in elk van het algemeen belang van het algemeen bestuur van het wetenschap aan te schaffen en onder te brengen bij de provincie. Want zij bepalen toch, als je het nou leuk vindt of net, wat je dwaamhaaien, wat je speelruimte is. Een goed voorbeeld is het Veengrijdengebied natuurlijk. En je hebt jou die er niks van kennen. Nou ja, als je zegt, nee, het bent twee vragen natuurlijk, hè? Dat algemeen bestuur, algemeen bestuur, moeten we dat opheffen, ja of nee? 50+ die kan besteden net. Nee, ik denk dat wij als algemeen bestuur de steeds neigen praten en dat bloeien we steeds met antwoord steeds politieker te meid zijn, had inderdaad geen toegevoegde waarde. Dus ik pleit er juist voor dat wij mij zijn al als Friesland weer mij zijn onverantwoordelijk voor net alleen nog maar die superpolitieke partijen daar die stemmen, maar dat je juist hier voor belangenbehartiging. Dus ik denk net dat het algemeen bestuur daar dus dat het volmat in die zin. Maar hoe is een CO2-verhaal in de Veengrijdengebied? Ja, inderdaad. Een thema heel afhankelijk van de provincie. Ja. Die maat eerst besluiten en dan kan je het uitvieren. Ja, klopt. En ze besluiten maar net. De provincie is, als je bijvoorbeeld een groenbank gaat willen, een groenbank is volgens mij de sleutel om echt hier iets mee te dwan. Want zodra de yield is, kun je daar kun je terugpakken en kun je loon opkeepje en kun je vergoedingen uitkeren. Dan kun je pas wat dwan. En die is er nou net. En daarmee ben je inderdaad heel afhankelijk met de provincie. Maar tegelijkertijd is de wetenschap het beslissende orgaan hoe je zo'n functie invult. De provincie zei het van, hier is de functie landbouw, hier is de functie natuur. En Weemat dan zeggen van, nou, dit is het pijl wat erbij past. Ja. En dat is vanuit het uitgangspunt dat het pijl de functie volgt. Maar je zoekt eens een keer van, god, die wetgeving, dit even wat het is. Wees is dat het natuurlijke pijl de functie volgt. Precies. Fractievoorzitter, van Water natuurlijk Friesland. Ja, dat is leuk om te doen. Wat zijn de ambities? Ik in Duitsland bestuur komen willen? Nee. Dat net? Nee. Je belooft in het algemeen bestuur? Ja, ik ben net de Dijkstig bestuurskandidaat. Nee. En op lange termijn? Op lange termijn ambities zinnen. Ja, dat vind ik heel lastig. Ik vind Jenny Friesland ontzettend leuk en ik jij er echt. Maar als ik echt een bestuurlijke ambitie hier in Friesland, dan hier ik een ordepartij kiezen. Maar waarom was een jong Frammerske net in Duitsland bestuur trouwens? Omdat ik nou een hele leuke baan heb. Ik ben nou lobbyist voor het Matthias Friesland en daar is ontzettend volle aan de hand. En recent hebben we daar 24 miljoen binnenhellen. En ik vind het gewoon een ontzettend leuke baan. En ik merk wel aan vrienden van mij die wel jong bestuurder worden binnen, dat ze het heel lastig vinden om daarna een normaal werk te vinden. De meesten denken dat ze net zijn hiërarchie kennen en dat soort dingen. Maar de belangrijkste reden is denk ik dat je bij de verkeerde partij zit. Op dit stuit is dat net de beste partij. Nee, ik ben inderdaad lid van D66. En in Friesland is het op dit stuit net handig. Maar daarvoor ik net altijd rond deze tijd, dan vreeg je aan dit soort tafels weer van, god, ben je voor dat landsdeel? En dan kun je het je vaak wel schudden. Ja. En voor het opheffen van het wetenschap en het onderbrengen, al die taken onderbrengen bij de provincie. Daar zoen je als D66, als partij die het voor bestuursvernijing is, misschien wel voorstander van wezen. Ja, en binnen D60 is er een pamflet maken, het wetenschapspamflet. En daar zit in dat we net binnen voor de samenvoeging van het wetenschap en bij de provincie.
En als je zegt in Friesland, grenstechnisch, dan zou dat je wel kennen. Prachtig experiment, ja. Maar het weddenskip had een eigen financieringsmodel. Het is op Veens totaal net aantrekkelijk om het weddenskip erbij op te slokken. Nee. Nou, ik op 20 maart maar de stemt worden op het weddenskip. Laten we zien naar hoe dus cartoonist Gerco van Beek, naar Tineke Klevering en de materie Sjoenhet. Goede argumenten. Nou, dank je wel. Ja, toch? Ja, nee. Volgens mij zijn er heel veel goede argumenten om dit leuk te bedoelen. Nou, dat zullen ik wel even zo blijven, denk ik. Tineke Klevering, Tieg, dank voor de komst naar het Politbureau. En we hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Ja, het is superleuk. Oké. Ontzag hier het Politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.